We gaan vandaag Mees versus Timo doen. Uur op. Yo mensen, welkom terug bij weer een gloednieuwe video. Mijn naam is Timo en vandaag zijn wij in een trampolinepark. Samen met Mees en met Luca. En ik heb weer de verkeerde combinatie aangetrokken, want ik heb een wit shirt met mijn witte haartjes. En zoals je ziet is het hier anders belicht dan normaal. Want door de harde storm zijn al die luiken open. En dat is best wel chill, want nu komt er best wel veel licht naar binnen. We zijn bezig geweest met de foam pit, dus daarom hebben wij nu het hele park voor onszelf. Luca, flip check. 5, 4, 3, ga je hier op 2. Ja, oh, lekker hè. Als je in de foam pit valt, dan ben je... Oh. Wow, die matjes zijn wel glad hier. Ah, Mees staat erop te wachten. Mees, flipcheck. 5, 4, 3, 2, 1. Lekker. We gaan vandaag Mees versus Timo doen. We gaan kijken wie er het beste is. Mees of ik. We gaan allebei 5 challenges doen. En we moeten ze allebei nadoen. Mees verzint 5 challenges. En ik verzin 5 challenges. Überhaupt een vraag, Timo, wie beter is. Gast. Jij bent toch veel beter dan ik. Klopt, inderdaad. Dat heb je helemaal goed. We gaan het straks zien. Dus beter verlies je niet, want ik heb nu ook... heel erg last van mijn rug doordat ik gisteren op mijn hoofd ben geland. Eigenlijk hoef je deze video helemaal niet. Bedankt voor het kijken. Ik heb al gewonnen eigenlijk, toch? Dan. Laat even steenpapier schaar doen wie de eerste challenge mag verzinnen. En dus ook mag beginnen met de eerste challenge. Steenpapier schaar. Steenpapier schaar. Oh, dat kan niet. Ja, dat kan wel. Ik dacht dat ik ook papier had. Grapje. Jij mag beginnen met de allereerste challenge. We hebben allebei 2 tries om de challenge na te doen. Lukt het niet bij 2 tries, dan heb je maar een kruisje. Maar de setter heeft maar 1, toch? Ja, de setter heeft 1 try. Maar dat betekent dus ook, als ik hem nu niet land, dan is mijn challenge meteen voorbij. Dan heb ik al 1 challenge gedaan. Het gaat er uiteindelijk om wie de meeste punten heeft. Ik begin met Castaway Backflip Backflip. Castaway... Yes! Yes! Ik wou inderdaad tegen jou spelen. Oké, omdat Mees hem niet heeft geland, telt hij niet. Dus ben ik. Ik moet nog even een challenge verzinnen. Ja, ik weet denk ik een leuke. Kom met mij mee. Ik ga vanaf hier in de trampoline op dat zwarte blokachtig iets. Dan mag je 1 stap zetten op het zwarte in de trampoline en dan eindig je hier. Je hoeft hem niet te stikken als je hier maar landt. Ik heb eigenlijk geen idee of het lukt. Okay. Ik kom hier niet zo heel vaak. Dus maar. Ik ga het proberen. Ik gleed wel weg, maar je hoeft hem niet te stikken, dus hij telt wel. 2 tries, maar ik heb er maar 1 nodig. Ha, 2 tries, ik heb maar 1 nodig. Oh! Ik onderschat mijn rug echt heel erg. Dit is echt klopt. Oké, ik heb wel 2 tries nodig. Mees! Hij zegt... Oh, ik kan niet meer. Oh. Dit is echt grappig. Ja, door. Ja, lekker man. Ah, toch in 2 tries. Eens duidelijk voor de regels. Als ik een challenge verzin, die moet ik callen. Dus ik moet zeggen wat ik ga doen. Als ik hem niet haal, moet Timo hem ook proberen. Als hij hem dan wel haalt, dan heeft hij wel een punt. Ik niet. Maar ja, Castaway Backflip Backflip ging je sowieso niet doen. Nee. Dus, het staat nu 1-1. 1 punt voor Timo, 1 punt voor mij. Ik ben aan de beurt en we gaan voor iets heel leuks. Begint hier. Je doet een frontflip. Springt in een andere trampoline. Kom er overheen. Dan spring je in de hoge muur. Vanaf die trampoline terug erop. Frontflip. Barani, de back. Ja. Uh-oh. No way. Gast, dit moet ik allemaal onthouden, hè? Dat onthoud ik niet met mijn hersentjes. Deze? Kom. Wacht, ik weet het niet meer. Dat is 1 try, Timo. Shit, oh nee! Front. Ja. Sprong. Nu erop. Frontflip. Oh, ik was zo dichtbij. Take ik had 2-1. Het wel bijna. 2-1 voor mij. Oh nee. Ik zakte gewoon door mijn benen en mijn knieën. We gaan vanaf dit randje dubbelback in de airbag doen. Oké. Okay. Even kijken. Hoe ver moet je komen? Laten we doen dat je met handjes mag landen. Oké. Okay. Ja, dus eigenlijk hoef je gewoon maar in te zetten. Dus als je hem dus op je gezicht landt. Dat helpt niet, want dan kom je op je gezicht. Was niet mijn gezicht. Dat is zeker waar. Ik had eigen handjes en voetjes en geen gezichtje. Oké, Mees, ga je hem doen? Red je dit? Ja, je moet wel. Ik weet niet of mijn rug het aankan, maar we gaan ervoor.
Ja, dat... Gaat niet doen met mijn je redt hem wel, gast. Ik weet dat ik red, maar dit deed echt knijpen voor mij. Oké, dat staan we gelijk. Oké, Mees heeft hem niet gedaan, dus het staat 2-2. En er is nog een mogelijkheid. Natuurlijk is dat niet eerlijk, omdat Mees last heeft van zijn rug. Maar we houden er wel een beetje rekening mee. Jij deed net de castaway, ik doe de backflip. Zometeen doe ik triple backflip, jij triple castaway. Toch? Zoals Timo net al zei, de foam pit is best vies. Dus wat we gaan doen, je springt hier. Je mag alleen de achterste gebruiken. Achterste, middelste, voorste. Twee stappen hierop, één stap op dat blok daar. En dan moet je proberen te landen op het rode waar Jimbo zo aansport op staat. En je moet er dus niet afvallen, je hoeft hem niet te stikken, maar je moet er op landen. En even voor de duidelijkheid, moet je even kijken. Dit is dus nog wat erop zit. Kijk, je kan hem gewoon lekker uitvliegen. Dus Mees, val niet in de foam pit, want dan ben je vies. Ze hebben het net nog gewaarschuwd. Oh, in de foam pit. Ah. Lekker. Ik heb nog een try en als ik deze heb, dan sta ik voor. Lekker, gast. Lekker. Oké, hij telt. Oh, die blok. Dat blok is zacht. Ik dacht, dan stuiter ik zo wel even overheen. Oké, nou ben ik helemaal smerig. Kijk mijn broekje nu al. Nice. Lekker, chill, man. Zo'n foam pit. Nog één kans. Fixen. 1, 2, 1. En die telt er niet. Ik zet er net twee stappen. Ja. Nee, maar zou ik mijn sketchy Rudo dan ook gewoon inzetten? Nou, ik zou hem iets langer bewaren, Timo. Jawel. We zijn, dit was hoeveel? Challenge 3 van mij. Ja, oké. Okay. Jij bent hier namelijk de derde. Voor, staat 3-2 voor mij. Ik ga iets doen waarvan ik weet dat Mees en ik hem allebei wel kunnen, maar hij wel best wel sketchy is. We gaan hier. Backflip, backfull, dubbelfull naar dubbelfull doen. Mees, jij kan ook wel goed twisten. Ik heb hem nu ook al redelijk onder de knie, dus we moeten kijken of we hem allebei gaan doen. Ik weet niet of het gaat lukken, maar ik ga hem gewoon even proberen. Back, full, dubbelfull, dubbelfull. Nice. Lekker. Die was lekker. Woo. Let's go. Eén. Eén. Dubbel. Oeh, okay, gast. Die red je wel, hoor. Ja, ik kwam wel lekker uit, alleen ik draaide net iets verder. Net door. Slow. Oké, let's go. Oké, let's go. Oh! Ik sprong in de lucht. Yes! En ik vol die zon in mijn gezicht. Staan we gelijk? Ja. Lekker. Dat is niet chill. Woe! Voor mij wel. Betekent nog twee challenges te gaan. Twee van mij, twee van Timo. En ik weet sowieso nog wel één challenge die Timo niet gaat doen. Dus die ga ik ook niet doen, want anders is het niet leuk. We staan op dit mooie, prachtige blok. En wat de challenge is... 3. Backflips achter elkaar. Gaat. Dat is. Hoe dan? Ah, oké. 1. 2. Oh shit! Nee, die had je ook niet gehaald. Die was eraf gegaan. Ja? Die was eraf gegaan. Ik wou hem doen, maar dan had ik misschien mijn scheentje zo. Oep. Lekker, oké. Je hebt nog één kans. Ik moet niet zo ver naar achter gaan, denk ik. Nee. Ik moet iets meer omhoog. Oh nee, dat was te lang. Ja, die was wel goed, hoor. Die was oké. Ja, die eerste was gewoon een schoolpauze. Had ik gewoon kunnen lunchen en alles. Oké, let's go. Ja. Nee! Oh. Ja, zeg je ja als ik al een uur sta? Nee, helemaal niet. Okay. Je haalde hem sowieso niet omdat je naar voren stond. Ja, ik je twijfel naar of voren. Ik mijn sketchy Rido nu ga inzetten of je niet. Je stond naar voren geleund. Oh, wacht, wel. Oh, what the fuck? Holy shit. Dat was zo... Ik voelde alsof ik al een backflip deed. Dat was een hele lange pauze. Ik heb er wel 3. Ja, je had er wel 3, maar het hij telt niet. Te lange okay, pauze. Ik heb je hebt nog 2 kansen. Ik moet nu wel een klein risicootje nemen, dus ik ga hier achter mij double side naar double side doen. Mees, 1 double side gaat nog. Tweede denk ik ook wel. Ja, ik kan ook een dubbel cork doen, maar ja, dat vind ik niet chill. Ik wil wel iets doen wat we allebei waarschijnlijk wel kunnen. Oké, nou Timo. Let's go! Ik ging echt heel scheef daar. Ik feliciteer je alvast. Ik ga het niet doen, dus dat betekent dat het 4-4 staat. Wil je ook niet 1 double side inzetten, kijken hoe je uitkomt? Misschien red je hem, hè? Je weet het niet. Je kan het echt proberen. Dat is 1. Nee, ik opende veel te vroeg. Ik had hem wel kunnen hebben, maar ik opende veel te vroeg. Maar dat was inderdaad wel heel naar voor mijn rug. Ga het niet doen? Ik ga het niet doen, betekent 4-4. Ik heb nog een challenge, dus als ik wil winnen, moet ik nu iets doen wat Timo niet kan. Ja, en ik heb daarna nog 1 challenge, hè, dus dat kan ik ook weer wat doen. Dus kunnen we gelijk staan. Doe even een kort runnetje. Je begint hier, je staat, je springt in één keer hier naartoe. Ja. Doet een side flip in één keer eruit. Rent door, doet een tunnel flip.
naar dat blok daar. En naartoe? Ja. Oké. Oh! Dat was het meest sketchy wat ik ooit in mijn leven heb sketchy, gedaan. Gast. Hier land ik er bijna naast. Daar land ik hem bijna niet. Maar Mees, ik moet je vertellen, ik ga dit niet doen. Want die tunnelflip hier naartoe gaat sowieso niet goed komen bij mij. En zo'n sprong ben ik ook niet zo goed in. Dus Mees staat voor met 5-4. Ik kan het nu gelijk gaan maken door iets te doen wat Mees niet kan. Of ik ga het gewoon leuk spelen en iets doen wat Mees wel kan. Ik heb besloten om waarschijnlijk voor het gelijkspel te gaan. Ik weet niet of ik hem ga landen hier, want hij is best wel sketchy. Ik ga dubbelkork vanaf hier naar de trampoline doen. Als ik te ver overklap, kom ik daar op dat mooie muurtje. En anders land ik hem. Mees, het moet. Ik wil namelijk niet weer verliezen in mijn video. Ik heb al verloren met mijn haar te kleuren. Ik heb al met de Game of Stick verloren. Game of... alles. Dus ik moet het doen. Ja, heb je. Oh, yes! Nee, dat was handjes, lekker. Hè? Ja, eigenlijk wel, hè? Nee, telt lekker die? Gaat. Tuurlijk. Oké, ik denk al, nee. Grapje. Je kan toch, anders was je toch doorgestuiterd en op je voeten geland? Ik heb gewoon een back daarheen gedaan, dus maakt niet uit. We hebben gelijk spel gespeeld. Dus wie is nou beter? Ja, we weten het nog steeds niet. Als Mees wel een keer beter is en geen last heeft van zijn rug, gaan we het opnieuw doen. En dan komt de echte strijd van. We hebben in ieder geval ons best gedaan. Maar vond je deze video nou leuk? Laat even een blauw duimpje omhoog achter. Ben je nog niet geabonneerd? Doe dat dan even hieronder. Het is helemaal gratis. Ik wou zeggen, we zitten bijna op de 30.000 abonnees. Maar die hebben we al gehaald. Bedankt ervoor. We gaan om naar de 40.000 abonnees. Ja, dus ja, abonneer hieronder. En dan zou ik zeggen, net zoals altijd, bedankt voor het kijken. En tot de volgende video.